Het is dan Xavier, de vakantietijd bereikt on en je bent wend van u om elke week een journaal te krijgen. Nou, een paar weken net, wij komen met samenvattingen, hè? Ja, want ik denk dat de meesten net heuk en wat er al jou passeerd is. En de komende weken moeten we dat zien laten willen. En dan kniepen doen we er even tussenuit. Dus wie ga ik even vakantie? Nou, wil het dus lekker smijtje? Ja, dat is wel een hey. Lekker iedereen. Lekker weer. Het ken het mooi, Tageliek. Nou, hartstikke goed. Goedemorgen. Hoi. Goedemorgen. Niek, waar ben je? We staan hier in Zwaagwesteinde bij het popstation. Dat is het centrale punt van ons glasvezelnetwerk in het dorp Zwaagwesteinde. En hier komen alle aansluitingen binnen. Alle aansluitingen van alle mensen in het hele dorp komen hier bij elkaar. Ja, wij zijn heel nieuwsgierig hoe het gaat. Ja, gaan we bekijken. Doe maar. Er is Kabel Noord op dit stuit met Waande in de regio. Wij zijn glasvezel aan het aanleggen, dat doet de aannemer voor ons van Gelder Telecom. En wij zijn de grote dorpen allemaal aan het voorzien van glasvezel naar de woningen toe. En waarom is glasvezel zo belangrijk? Glasvezel is een hele nieuwe techniek om signalen over te transporteren. Dat heeft veel voordelen ten opzichte van koper, wat we vroeger gebruiken. En voor de toekomst, om daarvoor klaar te zijn, is het van belang dat alle woningen op dat glasvezelnetwerk zitten. Hier is het ook. Hier is het. Hey. Die auto is die van Kabel Noord, Ja. Willem? Wie ben je op de visite maar wij? Ja, wie wil graag zien hoe ze die glasvezel naar de wenningen brengen? Die krant hebben we gekregen en daar hebben we in ombladen, maar het ligt in de volle maar dan kun je niet recht. Wie wil hier even zien? Wie wil er heen? Ja, dan hebben we die man. Ja. Wat ben je hier correct ontwan? Wij zijn hier de glasvezelkabel aan het aanleggen voor Kabel Noord. We beginnen met de schouwen. Voordat we hier zijn begonnen hebben we alle woningen geschouwd. We hebben alle mensen aangebeld, geïnventariseerd waar de kabel naar binnen moet komen, waar de aansluiting binnen in de woning moet komen. Vragen of de bewoners akkoord zijn met de werkzaamheden die wij gaan uitvoeren. Daarna gaan we verder met het graven van de geulen, zoals we hierachter ook kunnen zien. Dat doen we door middel van minigravers en ook tuinboringen. Dan gaan we met een raket onder de tuin door. En daardoor zo min mogelijk schade aan de tuin voor de bewoners proberen te veroorzaken. Als de geulen gegraven zijn en de tuinboringen zijn gemaakt, dan trekken wij de kabels en de leidingen. Die sluiten we aan op de area-pop. En als laatste sluiten wij ook de kabels aan in de woningen en dan monteren wij de glasvezelaansluiting in de woning. En die wordt dan ook direct geactiveerd en dan hebben de mensen dezelfde diensten die ze nou ook van Kabel Noord hebben. Die pop-up area, wat is dat? Dat is het wijkcentrum, het wijkcentrale van Kabel Noord. Vanuit daar worden alle woningen hier in de Westereen gevoed. Glasvezel biedt de mensen veel meer snelheid op internet. We hebben nu als basis snelheid 20 MB download en dat gaat naar 50. Maar de upload gaat ook naar 50 en dat is nu maar 2. Dus dat wordt veel sneller als je bijvoorbeeld filmpjes of foto's ergens naartoe wilt sturen. Dat verschil merk je echt heel goed. Krijgt het boetengebied snel internet? Ja, als het aan Kabel Noord ligt wel. Alleen dat kost natuurlijk ook weer de nodige geld en daar moeten we nog een regeling voor treffen. Dus we zijn nu op zoek naar de financiering van de aanleg van het buitengebied. Maar ik verwacht dat we dat deze zomer klaar krijgen en dat we dan volgend jaar beginnen met de aanleg van de rest. Ja, en binnenmensen is verplicht dat glasvezel van je af te nemen, want het wordt om elke wenning online. Ja, wij komen graag bij iedereen binnen met een aansluiting, maar dat is niet gezegd dat mensen dan verplicht zijn om Kabel Noord producten te nemen. Je bent projectleider, wat houdt die functie correct in? Projectleider dan betekent dat je verantwoordelijk bent voor het project, de voortgang van het project, het aansturen van het projectteam en de daarbij behorende mensen. Communicatie houden met alle stakeholders, met de opdrachtgever, met Kabel Noord, ook met de gemeente Danten-Medeel. Ook met onze interne organisatie, zeg maar de linking pin in het project. Ja, de linking pin. En kan die vertellen hoe groot deze klus voor je is? Hier in de Westereen sluiten we bijna 2000 woningen aan. Dat houdt in dat we ongeveer 28 kilometer gaan graven en 22 kilometer met die tuinboringen gaan uitvoeren. En hoe spannend is dat, zo'n grote klus? Ja, dat is voor Kabel Noord toch wel uniek. We zijn natuurlijk heel langzaam gegroeid over die 35 jaar die we al bestaan. En nu gaan we in één klap, in een paar jaar tijd, gaan we al die aansluitingen vervangen. Dus dat is voor ons echt wel een heel grote klus, ja. En
Waarom is Kabel Noord zo'n uniek bedrijf? Wij zijn uniek omdat we eigenlijk bij deze regio horen alleen maar in Noordoost-Friesland werken. Voor de mensen en voor de bedrijven in deze regio aan het werk zijn. En daar dus ook dingen voor doen. Niet alleen glasvezel, maar we hebben bijvoorbeeld ook nu een actie voor elkaar om te zorgen dat de mensen ook invloed hebben op de sponsoring die we doen. Want we steunen ook vaak de lokale festiviteiten en evenementen. Ja, en dan nog even naar je 1 oktober, naar je Vooruit mij de Handel. Liek het mij dat Jim er echt binnen? Tuurlijk staan wij ook op de centrale als op 1 oktober, zeker. Daar zijn we van de partij. En weet je hem al wat je hem doet of is het nog een verrassing? Nou, we zijn nog druk bezig met een aantal dingen uit te werken. Dus we kunnen nog niet precies zeggen wat we gaan doen. Maar kom gerust kijken, want ik kan je verzekeren dat het leuk wordt. Nou, dit is een automobielbedrijf. Wij doen onderhoud en reparaties aan auto's. Wij verkeerpen nieuwe en jonge gebruikte auto's. We hadden nog een tweede tak bij, dat is een bergingsbedrijf. Dus dat er meestal een ongeluk krijgen of een pechstenen, dat wij die weer veilig thuis krijgen. Nou ben je nog hartstikke jong en zag het bedrijf. Wat is de oorsprong van dit bedrijf? Nou ja, mijn ouders ben hier meer dan 40 jaar geleden hier begonnen in een oude boerderij. En dat is langzaam uitgebouwd tot dit wat er nu staat. Ik ben zelf sinds 16 jaar hier in de zaak. En ja, we hadden toch wel heel wat bereikt hier in Waterswaard. Waarom is dit bedrijf in Noord-Friesland bleun? Wij zitten in Waterswaard hartstikke goed. Meestal weet u te vinden. Als je goede service en kwaliteit levert, komen de meesten naar je toe. En dat is maar correct waar je zit. Dat maakt het eigenlijk net zoveel uit. Mijn oren worden, dit is het beste plak op aarde. Dat zeg ik het helemaal zeggen, maar dat vinden wij wel natuurlijk. Wat zul je als autobedrijf Boersma op zo'n september doen? Nou ja, wij zijn uitgenodigd op de Handelstritten te staan. Wij zullen ons bedrijf daar promoten, een stukje verkeer, een stukje werkplaats. En we zullen daar met een bergingsauto ter plekke staan om de meeste zien te laten van wat wij al hier doen. Hoe belangrijk is het om mee te doen bij de handelsroute? Ja, dat is gewoon zeer belangrijk voor u, om elk bedrijf zien te laten die hier in Noord-Friesland gevestigd is. Daar komt het natuurlijk een heel grote gemeenschap aan. En ja, zien laten kennen wat we doen al hier. Als collega's twijfel je, waarom hadden ze haar nog op jou voor het evenement? Om zien te laten dat we daadkrachtig zijn hier in Noord-Friesland. Maar je bent met z'n allen toch hartstikke goed hier in Noord-Friesland? Natuurlijk, maar we moeten met z'n allen nog voller beter worden. En dat is het mooiste dat dit centraal als de leidt, dat we er iedereen de profijt van hakken. De as komt er mij vanwege de verkeersveiligheid. Hoe zorg je hem als bergenbedrijf in de dik aan? Nou ja, het wordt gewoon verkeersveiliger. Alleen er worden wel hogere snelheden maken op zo'n dik, 100 km per uur. De kans is liefst als er wat gebeurt, maar als er wat gebeurt, ja, dan staan wij wel klaar. En dat wij binnen 20 minuten zo'n dik weer vrij herkennen. Als er meestal met pech staan, dan nemen ze dat aan pechverplaatsing. Dan komen wij binnen 20 minuten, zorgen wij voor dat de auto's weer van de dik af binnen, van de centrale as. Wat voor rol speelt de centrale as voor je? Nou, die speelt om een betere bereikbaarheid van Noord-Friesland. Ook voor onze dorpen als Waterswaard is het gewoon heel belangrijk dat wij mensen die hier wat verder voort komen om die wel zo gauw mogelijk bij ons in Waterswaard te krijgen. Een goede bereikbaarheid ontstaat daar toch. Wat betekent de centrale as voor je als bedrijf? Nou ja, voor ons is bergingsbedrijf het wordt al een stuk veiliger. Er zijn gevaarlijke kruispunten uithalen. Dus ja, voor ons als bergingsbedrijf zullen er minder ongelukken gebeuren. Dus ja, minder werk voor ons. Dus wat dat onbelangrijk is, de centrale as helemaal net zo positief voor je? Dat net, maar ja, we gaan voor de verkeersveiligheid natuurlijk. Dat is het allerbelangrijkste. Dat de mensen veilig naar A en B komen. En mocht het misgaan, staan wij natuurlijk paraat.
Wij opereren in principe met EasySail vanuit hier. We zijn een jachtmakelaar. We verkopen boten. Het gros van onze schepen ligt hier in jachthaven Lunegat. Mooie jachthaven, lekker ruim, goede faciliteiten. En mensen vinden het gewoon leuk om hier te komen. Dus het is een ideale plek om jachtmakelaar te zijn. Ja, u bent jachtmakelaar, zei u. Wat doet een jachtmakelaar krijgt? Nou, wij verkopen boten voor mensen die dat zelf niet kunnen of niet willen. Stel je hebt een boot en je denkt van tijd voor een campertje of ik wil een nieuwe dakkapel. Dus ik wil van mijn schip af. Nou, dan, boten verkopen is een vak, net als huizen verkopen een vak is. Dan neem je een makelaar in de arm, in dit geval een jachtmakelaar. En wij zorgen dan dat jouw schip verkocht wordt. Het is eigenlijk hetzelfde als bij een hoes? Nou, bijna wel. Bij een huis heb je natuurlijk vaak notaris, bij jachten niet. Boten waar geen scheepshypotheek op zit, die zijn vrij verhandelbaar. Dus wij zorgen dan in principe voor de contracten, voor het tekenen van het contract. We regelen de betaling, dat is ook belangrijk. En wij spelen dan ook een klein beetje notaris erbij. Dus daarom neem je een jachtmakelaar aan de arm. Ben je natuurlijk in het kader van Vooruit maar de Handel van de Centrale As. In oktober, wat zul je hem dan krijgen doen? En wij gaan naar de Centrale As vooruit met de handel met een schip. Er zit er gewoon heel brutaal een boot op een trailer gewoon op die weg. Masten omhoog, zeilen erop en dan gaan we mensen kennis laten maken met EasySail. Als bedrijf zijnde, maar ook met het watersportgebied hier Lauwersmeer. En dat is hartstikke mooi om de mensen daarvoor te enthousiasmeren. Dus dat gaan we daar doen. De Centrale As is natuurlijk een dik. Ja, hier handel je in boten, die ben net op het dik, die ben op het water. Wat is je connection met de as? Wat haal je hem ermee? Nou, de Centrale As maakt Friesland kleiner. Dat betekent eigenlijk concreet dat de reistijd van zuid naar noord wordt gewoon enorm verkort. Mensen die vanuit Zwolle bijvoorbeeld een bootje willen komen kijken, zitten gewoon heen en terug een half uur korter in de auto. Wat vaak een beperking is voor mensen om toch naar die boot te gaan. Van ja, hij ligt zo ver weg of het is zo ver rijden. Dat wordt allemaal minder. Nou, omdat wij als bedrijf ook in de verhuur zitten met Friesland, Platbodemvuur Friesland, is het voor ons waanzinnig interessant om mensen sneller hierheen te krijgen. Friesland wordt kleiner en dat is ideaal. Nou, dacht je hem als EasySail natuurlijk ook om ver hier in de regio. Hoe zit dat correct? Nou, we zijn als EasySail zijn we eigenlijk 4 bedrijven in één. EasySail is dan het vlaggenschip, dat is de makelaardij. Daarnaast hebben we Lauwersmeer Watersport, dat is een bedrijf wat onderhoud aan schepen doet, schilderen, schoonmaken. Hebben we Dokkumer E Watersport, dat is de technische poot van ons bedrijf. En we hebben Platbodemvuur Friesland en daarmee verhuren we hartstikke mooie boten. In principe platbodems, want dat zegt de naam het al. We hebben een paar Vollenhovense bollen aan de kade liggen voor de verhuur. En binnenkort komen daar ook scherpe jachten bij en droogvaljachtjes met kimkielen, zodat je de Waddenzee kan gaan verkennen. Naast bijvoorbeeld het prachtige Lauwersmeer. En door die uitbreiding met scherpe jachten en droogvalbootjes gaan we natuurlijk nog meer mensen kennis laten maken met het prachtige Noordoost-Friesland. Dat is de bedoeling. Ik adviseer ook iedereen om 1 oktober op Vooruit bij de Handel bij ons op de stand langs te komen bij EasySail. Dan kun je echt iets heel moois krijgen, winnen. Ik zeg nog niet wat, maar het is echt de moeite waard om op 1 oktober bij ons langs te komen. Doen, ook al regent het. Zo zijn we weer aan het einde gekomen van deze samenvatting. We hopen dat je daar ook weer van genoten hebt. En Willem en ik, die genieten eigenlijk allebei de nooie. Ja, en tussen haakjes, 23 of 24 augustus? 27 augustus ben we wel. 26 augustus hebben we nieuwe filmpjes van je. Ontje.